Ik ben helemaal blij. Het is weer een pak van ons hart dat het nou eindelijk uiteten is. En alle juridische perikelen die we gewoon hebben. Fjouwer is de familie Duursma dwaande met de gemeente om restaurant De Pleats in Burgum oer te nemen. De familie hierde het pand al zo'n 29 jaar. Twee fastfoodbedrijven binnen van mening dat ze ook in aanmerking komen moeten hier voor de onkip van het restaurant. Dat weer iets wat we totaal, maar dan ik totaal net aanzeggen kom, en zeker net deze partijen. Ja, dat viel heel onwerkelijk. Het werd ook heel spannend. Je bent op dat moment 28 jaar met een onderneming bezig. Waar je constant in investeren en constant naar je ideeën betocht en constant met de tijd mee om het weer krijgen of dat we een klap in het gezicht krijgen. In 1997 tekenen Gees en Eelke het huurcontract, maar de gedachte dat ze altijd in het pand blijven konden. Een familiebedrijf is een levensstijl. Dus de band die draait en ik altijd gewoon mij in de huishouding. En ik ben altijd overal bij betrokken geweest. Dus je groeit er met z'n allen niet op. De jongste heeft nou ik wel heel voorzichtig een keuze maken dat hij heel graag mij draaien wil. Duursma is een soort met het bedrijf dwaande en komt er in sokketien achter dat ondernemerwijze net altijd lekker makkelijk is. Het enige waar ik wel eens moeite mee heb is dat mensen het een ondernemer net gunnen dat ze dingen doggen. En terwijl die ondernemer een hele hoop risico neemt en een hele hoop tijd in zijn bedrijf steekt. Wij zorgen nog wel steeds heel veel kansen. En zeker nou ik samen met mijn zoon de boel oppak, ben er heel veel mogelijkheden. Willem Bakker werkt het nou tredje hier voor Duursma en is ik blij dat dat nog maar een aantal jaren verlengen wordt. Ik vind het hartstikke mooi. Het had uiteindelijk best wel wat een soort stress opleveren voor iedereen hier. En ik ben heel blij dat ziet hoor. Ik werk in principe al langer nog om voor dezelfde baas en dat staat natuurlijk ook wel wat. Ja, in principe ben we iedere keer wel op een hecht houden. Dus we weten wel wat te spelen en wat er al omheen gebeurde. Dus ik ben nou compleet dat het ik echt definitief deze kant niet valt. Zeg maar.